Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de Staten akkoord is gegaan over een wetsvoorstel. Dat is gisteren gebeurd. Daar is in het Curaçaose parlement een wetsvoorstel met stimuleringsmaatregelen voor de werkgelegenheid van jongeren goedgekeurd. Zodra de wet is gepubliceerd wordt het mogelijk dat jongeren tussen de 18 en 29 jaar die een baan vinden door hun werkgever kunnen worden vrijgesteld van loonbelasting en sociale premies. Volgens statenlid Virginie Braunbil, die het initiatief heeft genomen voor de wet, ondervinden veel jongeren op Curaçao moeite bij het vinden van een baan. Het wetsvoorstel is een out-of-the-box idee om meer jongeren aan een baan te helpen. Daarnaast wordt ook rekening gehouden met extra gewerkte uren. Het idee is dat werknemers daadwerkelijk meer geld overhouden wanneer ze overuren maken. En dat geldt niet alleen voor de jongeren, dat moet ook voor andere mensen gelden. Maar het idee is dat een werkgever ook nog een voordeel krijgt, met de betaling van sociale premies en loonbelasting, als hij een jongere aanneemt. Interessant voorstel. Kustwacht gestopt met zoeken. Treurig nieuws. Maandag hoorden we het bericht dat er 10 Venezolanen waren gevonden op open zee. Zij zijn gered. 1 vrouw is helaas nog overleden toen ze naar het ziekenhuis werd gebracht. Maar ze zouden met 24 mensen zijn vertrokken van Venezuela. De afgelopen periode is gezocht naar de 14 resterende personen. Maar die zoekactie is gestaakt. Dat heeft Sally Clement laten weten. Zij is woordvoerder van de Kustwacht. Er was van 's ochtends vroeg tot aan zonsondergang gezocht. Helaas werden geen overlevenden of lichamen gevonden. Familieleden uit Falcón vragen om informatie. De treurige situatie is natuurlijk dat familieleden in Venezuela op zoek zijn naar informatie over hun geliefden, familieleden, zonen, dochters, broers. Het zijn mensen die natuurlijk gewoon een leven hadden in Venezuela, die gekozen ervoor hebben om naar Curaçao te gaan. 14 mensen zijn op zee verdronken, 1 is in het ziekenhuis overleden en de familie wil meer weten hoe het met ze gaat. Inmiddels is ook duidelijk geworden dat de groep die vertrokken is naar Curaçao eerst 2 of 3 dagen in de Mondi bij San José de la Costa is verbleven voordat ze het veilig achten om naar Curaçao te gaan. Er zijn ook foto's geplaatst op sociale media in Venezuela van een van de houten boten waarmee de overtocht is gemaakt. Op een van die boten staat Pisca Fresco Curaçao, dus het was een boot die vaker naar Curaçao ging. Nog steeds spanning douaniers. We hebben 3 weken geleden een actie onder werktijd gehad van de douaniers. Dat begon bij de I-zone en dat is daarna uitgebreid. Meer douaniers zijn boos geworden. Het ging onder meer over de locatie waarin de douaniers moeten werken. En daarna ging het ook om de gratificatie die de douaniers niet krijgen. Terwijl bijvoorbeeld mensen in het ministerie van Justitie die wel krijgen. Maar de minister van Financiën heeft tot nu toe nog steeds geweigerd die gratificatie toe te kennen aan douaniers. En dat zorgt voor onrust, voor gemor, voor ontevredenheid. Dus de actie is afgelopen, maar het morrelt nog steeds bij de douaniers. Dat meldt de Extra vandaag. Er wordt gekeken hoe ze toch met deze situatie om moeten gaan. Regering en Vekoskan tekenen akkoord. Dat gebeurde gisteren. Minister van Economische Ontwikkeling Charles Cooper heeft een memorandum of understanding ondertekend met Federatie Vekoskan. Deze organisatie behartigt de belangen van 5 spaar- en kredietcorporaties. Het heeft meer dan 29.000 leden en is toegewijd aan financiële inclusie en economische empowerment in de gemeenschap. Met de samenwerking met de regering zal er worden gewerkt aan het uitroeien van armoede, financiële educatie, duurzame energie, voedselzekerheid en sociale inclusie. Mooie doelen dus. Eerste fase, nieuw sportpark. Vorig jaar was al bekend geworden dat er geld wordt besteed, dat er geld beschikbaar wordt gesteld voor het Little League Ballpark bij Cirino Ballpark. Gisteren waren de minister van Sport, van Financiën en Gezondheid en de minister-president aanwezig om te kijken naar de eerste fase. Er wordt gewerkt aan renovatie en herbouwen van het ballpark en daarmee wordt het een modern baseballpark dat ook ruimte biedt voor andere sporten.
Oproep voor jeugdparlement. Gisteren schreef de Amigo over een brief die een 17-jarige Timothy Campbell heeft geschreven aan het jeugdparlement. Daarin roept hij op om het jeugdparlement weer nieuw leven in te blazen. Volgens hem is Parlemento Juvenil een onmisbare instelling die de stem van jongeren op Curaçao versterkt en beschermt. Het eiland kende tot voor enkele jaren geleden een jongerenparlement. Sommige van die leden van het jongerenparlement zitten nu in het echte parlement, om het zo te zeggen, zoals Gwendol Mercelina en Virginio Brownbill. En daarmee is het een kweekvijver voor talent. Er wordt nu binnen de Staten gedacht hoe ze met deze brief om kunnen gaan en of ze daadwerkelijk weer overgaan tot het installeren van een jeugdparlement. Wij gaan even over naar een break en zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba. Het zijn indrukwekkende cijfers. In 2024 heeft Aruba bijna 1 miljoen toeristen verwelkomd die een visakaart hebben uit 153 verschillende landen. En die hebben in totaal 638 miljoen Amerikaanse dollar uitgegeven. Dat vertegenwoordigt een groei van 13,6% in totale uitgaven vergeleken met 2023. En ook zien we een grote toename in het aantal kaarthouders en de transactievolume. Met andere woorden, er is veel geld binnengekomen door toerisme en dat heeft de Curaçaose toerismeorganisatie bekendgemaakt. Het meeste geld wordt nog uitgegeven aan restaurants en dining en daarna aan hotels en lodging. Dan gaan we naar Saba, want daar is een intern onderzoek naar een brandweerman gestart. In januari van dit jaar was een medewerker van het Brandweerkorps Caribisch Nederland op Saba betrokken bij een incident. Vervolgens is zowel een extern als een intern onderzoek uitgevoerd. Het externe onderzoek is inmiddels afgerond, maar het interne onderzoek loopt nog. En er worden geen uitspraken gedaan, maar de brandweer zegt dat ze ervoor zorgen dat er een zorgvuldig proces komt en dat ze de zaak heel serieus nemen, maar niks verder over de zaak willen zeggen. We moeten dus nog even afwachten wat er uit het onderzoek naar de brandweerman op Saba voorkomt. Dergelijke onderzoeken vinden niet vaak plaats op Saba. Laatste test voor Caribische militairen en dat is goed nieuws voor de militairen die mee hebben gedaan aan de eerste militaire vorming voor Caribische militairen. Gisteren zijn ze begonnen aan hun grote eindoefening. Gisteren, eigenlijk volgens mij al eerder deze week zijn ze daarmee begonnen. Maar uiteindelijk eindigt de oefening op 11 maart met een mars van 25 kilometer naar Fort Amsterdam. In de groep zitten 9 Curaçaoënaren en 6 Arubanen. In totaal hadden meer dan 300 kandidaten zich aangemeld voor de opleiding tot Caribisch militair. En uiteindelijk zijn deze 15 overgebleven. Dinsdagochtend 11 maart rond 7 uur 's ochtends worden ze verwacht in Fort Amsterdam. En krijgen ze hun officiële baret. En dan nog internationaal nieuws. We gaan naar Amerika waar een man ter dood veroordeeld is door middel van een vuurpeloton. Dat gebeurde in South Carolina.
In 2025 hebben tot nu toe al 5 executies plaatsgevonden in de Verenigde Staten. 4 door de dodelijke injectie en 1 door een stikstofinhalatie. De man die nu ter dood is veroordeeld, Brad Sigmund, die kon kiezen in South Carolina uit 3 verschillende manieren voor zijn eigen executie. Een elektrische stoel, een vuurpeloton of een dodelijke injectie. Volgens zijn advocaat zijn het alle 3 vreselijke middelen om iemand ter dood te veroordelen. Maar uiteindelijk heeft Sigmund gekozen voor het vuurpeloton en volgens zijn advocaten uit pure nood, uit pure wanhoop. Dat gebeurt in een ruimte waar een stoel staat, gescheiden van de elektrische stoel. Er is een kogelwerende ruit geïnstalleerd. De veroordeelde wordt vastgebonden op een stoel en heeft een kap over zijn hoofd. En op zijn borst wordt een doelwit geplaatst, waarna 3 vrijwilligers vanaf 5 meter afstand door een rechthoekige opening in de muur op hem schieten met echte kogels. Het is gruwelijk als je al die details leest en het is in ieder geval een situatie die nog steeds plaatsvindt in Amerika. Wij zijn daarmee aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er maandag weer en ik hoop u ook alle beste. Tot ziens. Dag.